50.000 toeristen in september, dat heeft het Curaçaose Toerismebureau bekendgemaakt. Elke maand wordt er gekeken hoeveel toeristen Curaçao in de afgelopen periode hebben bezocht. Bijna 50.000 in september en dat is 8% meer dan in september vorig jaar op Curaçao. Maar als je het allemaal bij elkaar optelt, is Curaçao bezig aan een indrukwekkend jaar. Er hebben al meer dan 500.000 mensen Curaçao bezocht in 2024. Bijna 514.000. En dat is al een record. Er werd gestreefd om heel 2024 670.000 bezoekers op de teller te hebben. En dat lijkt te lukken. Top 3 van landen die het liefst naar Curaçao komen. Nummer 1 nog steeds Nederlanders, die komen hier graag. In september meer dan 17.000. Verder Amerikanen, die komen ook graag naar Curaçao, bijna 12.000 in september. En op de derde plaats Brazilianen. Er kwamen meer dan 3.800 Brazilianen in september naar ons eiland. En als je het vergelijkt met een jaar eerder, in september 2023, is dat een